zijn aangeland bij de derde Ultima Award kandidaat van 2013. We zijn op locatie bij USA. We gaan op zoek naar Dirk de Man en Dirk Callens. Goeiedag Dirk. Goedemiddag Ewout. Gefeliciteerd met de nominatie voor de Ultima Award. Dank u. We zijn blij dat we genomineerd zijn voor de Ultima Award. Dus welkom. We zijn bij USA. We zouden heel graag allereerst iets meer willen weten van, wat is het USA? Wel, het USA is het Universitair Ziekenhuis Antwerpen. Is een ziekenhuis met een 573 erkende bedden op een totale oppervlakte van 100.000 vierkante meter bebouwd. Op een terrein van 3,5 hectare. En wij hebben een 3.000 medewerkers, waarvan een 500 artsen. Dat is zeer indrukwekkend. Dat is een forse klus om dat allemaal te beheren voor de technische dienst. Met hoeveel mensen doen jullie dat en wat doen jullie? Wel, als technische dienst hebben wij een aantal onderdelen. En twee van die onderdelen zijn het algemeen beheer van het gebouwbeheer. En daarnaast de biotechnische afdeling. En deze, in totaal bestaan wij uit 50 mensen. Jullie hebben je ingeschreven voor de Ultima Award. Met name voor de biotechniek, voor de medische technologie. Dat heeft iets te maken met een accreditatie. Kun je daar iets over verduidelijken? Dat klopt. Als ziekenhuis, als USA, zijn wij volop bezig met het behalen van de GCI-accreditatie, de Joint Commission International. En om die te kunnen behalen, moeten wij aan een aantal voorwaarden voldoen. En een belangrijk aspect daarbinnen is het asset management van de medische apparatuur en de gebouwapparatuur algemeen. En ook opleiding van mensen. En daar gaan wij de volledige Ultima voor gebruiken. Daar zou ik natuurlijk inhoudelijk nog iets meer over willen weten. Daar kan ik u mijn medewerker Dirk Callens voor aanbevelen. Die de volledige verantwoordelijkheid heeft over het implementeren van de Ultima binnen dit ziekenhuis. Dan gaan we graag op zoek naar Dirk. Ja. Hallo Dirk. Dag Ewout. Ik heb van Dirk de Man begrepen dat jij mij nadere informatie kan verstrekken over het hoe en waarom van de medische technologie module. Wel, we hebben al een tijdje Ultima in gebruik en met de eerste audit voor de GCI-accreditatie is er duidelijk aan het licht gekomen dat we nog wel wat tekorten hadden die dat we eigenlijk op een heel makkelijke methode zouden kunnen oplossen met de MT-module. In de eerste plaats over het risicogetal, risicoscore, waar dat we totaal niets aan hadden, dat was zowat op het goed gevoel, maar dat is natuurlijk niet voldoende om een accreditatie te behalen. En in de tweede plaats het uitvoeren. We moeten het ook in de praktijk uitgevoerd krijgen. Dat wil zeggen dat we voor alle instrumenten, we hebben ongeveer 25.000 geregistreerd, dat we er ook de bijhorende PO-jobs en PO-modellen moeten kunnen veraanmaken en ook uitvoeren. En dat steekt in principe allemaal in de MT-module, alles gekoppeld aan instrumentensoorten. Dus als ik het goed samenvat, wilden jullie een relatie leggen tussen risico en onderhoud met een overzichtelijke administratieve last? Dat klopt en daar is de MT-module een duidelijk antwoord op. Tot nu toe deden we het onderhoud wel gepland, maar ook in vele gevallen op goed gevoel. En in de MT-module is dat helemaal gekoppeld aan instrumentensoorten, zodanig dat dat bij ons met de beperkte mankracht die we hebben om al die PO-jobs aan te maken en uit te voeren, dat het ook vrij eenvoudig te realiseren is. Jullie combineren de implementatie van een medische technologie-module met de upgrade naar Ultima 10 en de uitrollen van web-based over het huis. Zie je daar nog extra voordelen bij? Jazeker. Het belangrijkste voordeel daarvan is dat iedere USA-medewerker die dat toegang heeft tot een USA-PC, dat die er alle informatie over alle apparatuur dan ook kan opvragen. Dus over de toestand van onderhoud, de documenten, keuringen, calibraties enzovoort. Kortom, kwaliteit, veiligheid en transparantie. Klinkt indrukwekkend. Ik wens je heel veel succes met de nominatie. Dankjewel en ik hoop dat ik win.